Oh, wacht, ik maak zo een foto. Wacht even. Wat? Ja, doe iets niet. Het is zeker een ongemakkelijk moment. Zij zijn aan het filmen. Ja. Nee. En ik doe wel. En wij zitten even achter. Ik doe heel vaak zo. Hoe? Zo. Hoe lang is het? Is Floor vervelend? Nee, zeg wat je zei. Nee. Ik ga niet pijn Ik ben niet vervelend. Buik gewoon anders. Ik kan ook. Diego, mag ik een kusje? Hey, dat is toch jouw camera? Ik kan ook. En dat is toch jouw camera, Stephanie? Nee, is die van Esther. Ik ben aan het opnemen. Oeh. Doe nog eens. En nu zo. Geef je dat ding. Wat ga je op? Hij valt eruit. Mijn huigie. Mag ik dit even over de bank? Ik kan ook. Wat wil je ook? Maar vandaag worden wij steeds... Ben je nog bezig?